een aantal gedichten over kanker. Duel. Kanker, boze, trotse, nukkige meneer. U die de grootste rokkenjager bent en gretig mensenlijve tatoeëert. Ik ken nog wel een betere buit. Een beeldig ding alom geliefd dat jong is en straks kinderen wil. Sla die desnoods maar aan de haak. Maar knabbelt u toch niet aan haar. Zij die hier stil naast mij te slapen ligt, heeft mannetjes met vingers in haar vel, die haar van binnen driftig strelen. Haar lijf, verschrikkelijk bordeel. Die borsten, botten, lymfe, longen, vind ik zelf ook wel om te stelen. Wij moeten als markiezen duelleren. En als u wint, oké, laat mij creperen. 2. Chemotherapie. Het liefste wat ik heb ligt aan een vreemd infuus waaruit u dat toekomst in haar sijpelen moet, die zich vermomt met chique namen als fluoroblastine en methotrexaat. De liefste die ik heb heeft hier geen naam, zo hulpeloos dat ze zichzelf vergeet en onherstelbaar als een mens. Zij knikt bij elke druppel gif alsof zij steeds een aalmoes krijgt. Dokters, pillen, reizen en recepten zijn in agendas genoteerd. Alleen haar dood mag nergens binnen. Slechts één ding heeft zij hem te melden. Ik heb geen tijd. Ik moet beminnen. Weegschaal. Zelfs de weegschaal waarop zij staat kan wat verdwijnt niet langer aan. Wil elke ochtend toch weer zien hoeveel haar laken van haar steelt. Heeft heimwee naar haar molligheid. O, de weegschaal weet maar half hoeveel zij weegt voor mij, altijd. Hoeveel maar van me overblijft wanneer mijn haar aftrekt van mij. Wie wil een stuk van haar? Laat mij een bril, een sjaal, één lok, maar laat mij iets. Zij weegt nog alles met haar haar. Kaal weegt zij niets. Het laatste woord. Zij maakt zich mooi voor haar dood, mijn lief. Geen hemd, geen rok is haar te duur. Ze koopt zich oorringen en zwoel parfum, maar is nog spaarzaam met water en gas. Zoveel dat zij nog niet heeft afgeleerd, hoe lekker je moet ruiken als je sterft, en dat je met een slechte slotindruk je hele leven niet verpesten mag. Zoveel dat ik nog zeggen wil, dat zij toch goed moet eten voor zij gaat. Geef mij, niet haar, het laatste woord. Ik eis alleen genees.